Zo even, hè? Kijk. Man, ja, waar had gelijk Luce? Ja, voilà. Het is super zuiver. Look, maar En Ivan? Oeh, wat is het u? Het ligt ook niet aan boord nog binnen. Ja, jongens. Filmt u eigenlijk? Benny? Maar moet met wel. Moet ik nu maar nee gaan filmen? Kijk, gaan de werkmens filmen. Ja, het filmen bent, mensen. Ja, dat is een werkman, ik zou zeggen, film, dat is juist. Ja, dan is hier toch maar geen pok naar ging. Ja. Als je daar uw kleed ging afdoen, maar doe toch liever daar aan. Ja. Ik ga je een beetje mullen. Oh, ja, dat weet ik ook nog wel, hè. Kijk, dan moest kunnen dit dat ik. Nee, staat nu dat ik weg. Hij staat nu weer mooi op 6. Weer een beetje, toch weer een mooi op 6 toch? Movie. Ja, hè? Dat is allemaal leven om te helpen.